Het jakje wat de mevrouw in de handen heeft, dat is een echt oud jakje van begin 19. Daar wordt wat gekletst. En dan zien we het liedje is en zien we linkerarm. En dat wil zeggen dat meteen iedereen snuis bij mij aan huis gemaakt dit gekregen heeft. En mag het ook altijd bewaren. Fijn. En deze mevrouw. Twee andere getrouwde vrouwen uit de Kroonopera liepen mee. Na de doop werd er Krinig als enige man aanzat tussen de getrouwde vrouwen aan tafel. Rosalien, die daar het laten zien, meneer. Dat is het hier. Waarin die zat. En het was ook goed beschermd onder die rok natuurlijk. Een heel mooi supervallen Georgette. Met een stof met een kleine weefsel erin. Of hoe ze het noemen, dat weet ik niet. Heel bijzonder mooi. Met een bloemmotief erin. En dat bloemmotief, dat mooie donker, een heel mooi modelletje. Want echt in die tijd was van de straat. Allemaal lekker lopen. Handen in de broek en de makrosje bewaren. Dat is heel mooi. Die ze aan heeft, kun je ook zien. Dat echt een volle rok. Die valt gelat naar onder. Zo mooi van het snit. Ze moeten het nou maar eens proberen zo te maken. Het ook nog een mantel bij horen. Van hetzelfde stof. 51 jaar geleden op Maria Strauda. Niet wat er allemaal in zat. Heel interessant. Laat het maar zien. Spannend, hè? Heel erg goed. Twee zijn er nog niet. Ja. Over de hoed heeft gedaan. Ziet er heel keurig uit. Het moest me niet opvallen, maar zo'n rok die is gewoon mooi en valt niet zo. In een tiertaaie rok weer met een hele mooie zelfgebreide krijgen we weer twee dames. Rechts heeft een mooie zwarte jas. Oh, het schoon niet. Ze heeft een mooi bont. Echt katoenen bont die jongen met klein 4 jaar oud was. Ik vind het makkelijk een poos. Wat doorrecht doen, maar de satijnen, die hoeven een beetje meer. Dus echt 100% wol. En hij had hier de vrouwen spreken door ze over. Als die vrouw die van de heren door het aanhei, dan had ze toch het gevoel. Mag ik door alle danken voor de belangstelling en voor uw aandacht. Dank u wel.